Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Taxichauffeurs op Curaçao zijn boos. Al lange tijd vragen ze de autoriteiten om op te treden tegen illegale taxichauffeurs. Maar volgens hen gebeurt dat veel te weinig. En dat heeft gevolgen voor hun inkomsten. Volgende week zaterdag zullen de taxichauffeurs als protest hiertegen in een karavaan langs verschillende hotels rijden om daar per hotel hun klachten uit te leggen. Daarna willen ze illegale taxis gaan aanpakken, onder meer door auto's te gaan blokkeren. Maar bovenal willen ze dat de politiek actie onderneemt, zo meldt de Extra vanochtend. Een groep boze gepensioneerde werknemers van het CEOF is boos. Gisteren demonstreerden ze hiervoor bij de ingang van het ziekenhuis. Ze zijn boos omdat er tijdens hun werk 1% van hun salaris afgehaald is om in een soort ziektefonds te plaatsen. Maar het geld is wel weggehaald van het salaris, maar nooit in het fonds gestort. Daarom hebben ze recht op die 1%. Maar het wachten erop duurt veel te lang en daarom de actie van gisteren. Er is nu afgesproken met de directie van het ziekenhuis dat er binnen 4 weken een daadwerkelijke beslissing valt. Minister Zita Jezus Liitu van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning ziet geen reden om de werkzaamheden aan het Mangrovenbos te stoppen. Daarmee reageert ze op een ultimatum dat was gesteld door de organisaties Amigo Litera en Fundación RIF. Volgens de milieuorganisaties worden er mangroven bij RIF gekapt zonder dat daarvoor de benodigde hinderwetvergunningen zijn afgegeven. De organisaties hadden de minister tot gistermiddag een ultimatum gegeven, maar daar heeft de minister niets mee gedaan. Daarom stappen de organisaties naar de rechter. Fundación RIF vindt het ook belangrijk dat er meer lokale jongeren, dus uit de buurt van RIF, worden betrokken bij het project. Het aantal verblijfstoeristen op Curaçao is ook in de maand april van dit jaar flink gestegen ten opzichte van de maand april 2018. Er verbleven deze maand ruim 40.000 toeristen op het eiland en dat zijn er bijna 8.000 meer dan in april 2018. Dat betekent een stijging van 28%. Meer dan de helft daarvan kwam uit Europa, voornamelijk Nederland en ook Duitsland. De Amerikaanse markt steeg met 14% naar ruim 8.000 personen. Opvallend was ook de stijging van Colombiaanse toeristen in de maand april. Bijna 3.000 verblijfstoeristen. Tot nu toe heeft 2019 alleen maar positieve toerismecijfers opgeleverd. Minister van Justitie Quincy Girigori wil een zogenaamd beslaghuis waarin spullen kunnen worden opgeslagen die de politie wil bewaren, maar die daarmee ook beter beveiligd zijn. Het gaat nog allemaal om de roof van 600 kilo cocaïne. Die werd in oktober 2018 uit een politiekantoor gehaald. Volgens de minister Girigori is er een rapport, maar is de informatie gevoelig en kan het parlement niet alle informatie zomaar krijgen. Honkballer Andrelton Simmons moest gisteren geblesseerd het veld verlaten in een wedstrijd tussen de Los Angeles Angels en de Minnesota Twins. Tijdens de wedstrijd verzwikte hij zijn enkel en kon dan niet meer op eigen kracht het veld verlaten. Vandaag moet worden gekeken hoe ernstig de blessure is. De Venezolaanse president Nicolás Maduro heeft voorgesteld om vervroegde parlementsverkiezingen te houden. Dat heeft persbureau Reuters gemeld. In het parlement in hoofdstad Caracas heeft de oppositie de leiding. De oppositie veroverde de meerderheid van de zetels bij de verkiezingen van eind 2015. De volgende parlementsverkiezingen zouden normaal gesproken eind 2020 moeten worden gehouden. De voorzitter van het parlement, Juan Guaidó, wil juist dat Maduro zo snel mogelijk opstapt. Maduro werd in 2018 opnieuw tot president gekozen, maar heel veel landen hebben die uitslag niet herkend en dringen erop aan dat er nieuwe presidentsverkiezingen komen. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.